Ze doggen er wat geheimzinnig over bij het Fries Dagblad, maar we zouden de nieuwe kranten toch wel graag zien willen. Misschien luidt die ene op de bureaus. Dit is wel het goede formaat, maar het is een oude bijlage. Een zanneemde dummy jouwt wel een indruk, ook van het nieuwe logo. Zo is er nou. En zo ongeveer wordt er morgen. Een tabloid is makkelijker in de hand te houden en de artikels krijgen meer omtinken. Een artikel op een groot formaat kranten, dat is een van de 13, 14, 15 artikels op één side. En nu hebben we in dit geval bij Gleeks 2. We hebben hier ik 2. Er binnen siden maar iets meer, hier bij Gleeks. Maar elk artikel springt er als het ware volle meer uit. Uit onderzoek toch blikken dat mensen meer lezen in een tabloidkranten. Heb je hier net ergens een proefdruk voor hoe dat er morgen uitziet? Die is geheim. Is die geheim? Die is geheim morgen om te horen dan in de krant zal die wezen met kleren. Redacteuren krijgen uitles van de vormjouster over hoe ze met het nieuwe formaat omgaan moeten. Moet je als vormgever nog veel uitleggen aan de redacteuren? Ja, het is natuurlijk nieuw allemaal, dus het heeft wel een uitleg nodig. Ja. En wat wordt er uitgelegd? Nou, van alles de nieuwe principe, van layout, zeg maar, hoe de verschillende stukken op een pagina komen te staan. En ook hoe ga je in verschillende genres, hoe ga je daarmee om? Hoe ziet het eruit? Wanneer gebruiken we wat? Nou, dat is nou correct even wat meer bedenken van wat maakt daar. Dat volgens mij 3 zijden op groot formaat, zoals dat za uit in ervaring van die. En dan ben ik nog wel een beetje aan het stenen van hak het nou op de goede plak en hokje moeten ze dan vullen. De winnen natuurlijk voordelen van een grote kranten. Een lezer neemt ze op. Makkelijker in een kliko, makkelijker in een kattenbak, maar ook makkelijker om patroon op u te zetten. Voor een jurkmaatje of zo. Nog 1 keer per jaar om de nieuwe kranten te zien. Hebt u ook een proefexemplaar van de nieuwe tabloid ergens? Dat heb ik ja. Mag ik die zien? Nee, dat blijft tussen ons. U moet wachten. Jo, het is dus de laatste dag, zo staat het ook op de kranten, dat het Fries Dagblad op groot formaat uitkomen is.